Goedemorgen gemeente. Dat doet nog denken aan een collega van mij. Toen ik kreeg bij PB weer. Ik dacht, ik zeg, goeie dag hoor. Ze een keer goeiemorgen zeggen. Dus, dat deed ik. En toen zei hij me, jongen, hij zei, ik bepaal zelf wel dat het een goeiemorgen wordt. Ja. En dan in zijn handelings. Nou, gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bommen gaan als groep van de gemeente naar Siebe Talsma in het Averust, Makken. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee Elisabeth Muilwijk uit Warken. Lector is Willy Vlug. Organist Sieboud Akkerman. Ons instakslied is lied 281, de versen 1 en 2. We zingen dit indien mogelijk staande. Na de dienst is de koffie drinken. Dan wensen wij u een gezegende dienst toe. Laten we een ogenblik stil zijn om ons persoonlijk voor te bereiden op deze dienst. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk dat zijn hand eenmaal is begonnen. Genade, u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus door de Heilige Geest. Amen. Laten we elkaar nu zingen lied 281, 4 en 5. We gaan het vandaag over de profeet Jeremia hebben. Profeten werden geacht namens God te spreken. En waar nodig de machthebbers vierkant tegen te spreken. Hun sociale kritiek gaat over het onrecht dat er is. Profeten maakten Gods wil en zijn oordelen bekend. Als de mensen niet aan de andere levensstijl zouden aannemen. Een levensstijl waarin Gods wil centraal zou staan. Zijn wil van recht en gerechtigheid. Het lastig is dat de profeten ook mensen van hun tijd zijn. Zoals Jeremia.
Hij zat in een spagaat. Hij was kind van zijn tijd, maar ondertussen wist hij ook dat het anders moest. En dat moest hij ook nog eens uitdragen. En God, die wilde ook wel anders. Vandaar die 400 jaar geduld en profetieën. Het is alsof de worsteling van Jeremia de worsteling van God zelf weerspiegelt. God had toch een verbond met de mensen. Maar de mensen hebben het verbond verbroken met hun gedrag. Dat kan hij niet eeuwig door laten gaan. 4 eeuwen zijn blijkbaar genoeg. Het verbond is stuk. Maar ooit zal er een nieuw verbond komen, omdat God van zijn mensen houdt. Jeremia wordt ook wel de leidende profeet genoemd, vergeleken met Jezus, dragers van spot en hoon. Laat dat ik al zingen, lied 71, 1 en 5. Laten we samen bidden. God, hier zijn wij. Allemaal verschillende mensen met hun eigen verleden, hun eigen zorges, hun eigen hoogtepunten. Zo verschillend, maar met elkaar gericht op u. Vanuit een wereld waarin zoveel gebeurt, waar we geen vat op hebben. Wat ons kan beangstigen. Dank u wel voor dit rustmoment. Wij danken u voor deze wereld, waarin zoveel goeds is en gebeurt. Wat de aarde ons geeft. Wat mensen voor elkaar kunnen betekenen. Uw trouw. Wij vragen u om uw ontferming voor allen die lijden voor wat niet goed is en gaat in deze wereld. En we bidden u om vergeving voor wat wij niet goed gedaan hebben, gedacht, gezegd. En we bidden u om de wil om het goed te maken en het voortaan anders te doen. De wil om bewust te leven. Wetend dat de aarde en alles wat daarop leeft ooit goed was. En alles en iedereen kwetsbaar is. Heer, geef uw geest. Het lezen, het uitleg van uw woord, het zingen, dat u ons doortrekt. Hoor ons zo in Jezus' naam. Amen. Voor u zal nu gelezen worden Jeremia 19, vers 1 tot 11a en Jeremia 20.
Hoor dan nu het woord van de Heer. Jeremia 19, vers 1 tot en met 11a. Dit zei de Heer: koop een aarden kruik en ga met enkele oudsten van het volk en van de priester de stad uit. Ga naar een Hinnomdal bij de Schelvenpoort en verkondig daar wat ik zeg. Luister naar de woorden van de Heer. Koningen van Juda en inwoners van Jeruzalem. Dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Ik zal zulk onheil over deze stad brengen, dat de oren van wie ervan hoort zullen tuiten. Want ze hebben mij verlaten. Ze hebben mij deze plaats geschonden en er wierook gebrand, ter ere van andere goden, die zij, hun voorouders en de koningen van Juda nooit hebben gekend. Zij hebben deze plaats doen druipen van onschuldig bloed en de offerplaatsen gebouwd om hun kinderen als offer van Baal te verbranden. Dat heb ik nooit geboden, nooit gezegd en nooit gewild. Daarom de dag zal komen, spreekt de Heer, dat deze plaats niet meer Tofet of Hinnomdal wordt genoemd, maar Moorddal. Daar breek ik de plannen van Juda en Jeruzalem stuk. Ik laat hen ombrengen door hun vijanden, door allen die hun naar het leven staan. De lijken van dit volk geef ik als prooi aan de roofvogels en wilde dieren. Ik maak van deze stad een voorwerp van afschuw en ontzetting. Ieder die er zal huiveren om het onheil dat haar getroffen heeft, ieder zal de adem in de keel stokken. Ik laat de mensen het vlees van hun eigen zonen en dochters eten. Men zal elkaars vlees eten. Tot zo grote wanhoop zal de vijand die hun naar het leven staat en tijdens het beleg drijven. Sla in aanwezigheid van de mannen die je vergezellen de kruikstuk en zeg tegen hen: dit zegt de Heer van de hemelse machten. Ik zal dit volk en deze stad stuk slaan, zoals iemand een kruik aan stukken slaat, onherstelbaar. Toen de priester Pashur, de zoon van Immer, de hoofdopzichter van de tempel Jeremia, dit hoorde profeteren, liet hij de profeet stokslagen geven en hem in het hoge Benjaminpoort bij de tempel in het blok opsluiten. Toen Pashur hem de volgende dag uit het blok haalde, zei Jeremia tegen hen: de Heer noemt jou niet langer Pashur, maar Magor Massibik. Want dit zegt de Heer: ik merk jou voor jezelf en je vrienden tot een bron van paniek. Zij zullen door hun vijanden worden omgebracht en jij zult het moeten aanzien. Ik lever alle Judeërs uit aan de koning van Babylonië. Hij zal hen naar Babel wegvoeren of hen ombrengen. De voorraden van deze stad, de bezittingen, de kostbaarheden en de schatten van de koning van Juda geef ik hun vijanden in handen. Ze zullen alles buitmaken en meevoeren naar Babel. Ook jij, Pashur, zult samen met heel je familie in ballingschap gaan. Je zult worden weggevoerd naar Babel. Daar zul je sterven en worden begraven, samen met al je vrienden, tegen wie je leugens hebt geprofeteerd. De klacht van Jeremia: Heer, u hebt mij verleid. Ik ben bezweken. U was te sterk voor mij en hebt mij in uw greep gekregen. Dag in, dag uit lachen ze om mij. Iedereen bespot mij. Telkens als ik spreek, moet ik schreeuwen. Ik word mishandeld en onderdrukt, want de woorden van de Heer brengen mij dag in dag uit schande en vernedering. Als ik denk, ik wil hem niet meer noemen, niet meer spreken in zijn naam, dan laait er in mijn hart een vuur op. Dan brandt het in mijn gebeente. Ik doe moeite om het in bedwang te houden, maar ik kan het niet. Want de mensen benauwen mij. Overal paniek, overal paniek. Roep het, dan vertellen wij het verder. Al mijn vrienden zijn uit op mijn val. Misschien laat hij zich verleiden.
dan krijgen we weer grip op hem. En dan wreken wij hem op ons. Nee, dan wreken wij ons op hem. Maar de Heer staat mij terzijde als een machtig krijgsman. Daarom komen mijn belagers ten val. Ze krijgen mij niet in hun greep. Ze zullen diep worden beschaamd. Ze zullen hun doel niet bereiken. Ze worden overladen met eeuwige schande. Nooit zal die worden vergeten. Heer van de hemelse machten, die alles rechtvaardig onderzoekt, die hart en nieren doorgrondt, laat mij zien dat u zich op hen wreekt. Ik leg u in mijn zaak voor, Heer. Zing voor de Heer. Loof de Heer, want hij heeft het leven van de armen uit de handen van de boosdoeners gered. Vervloekt is de dag waarop ik ben geboren. De dag waarop mijn moeder mij baarde. De dag mag niet gezegend zijn. Vervloekt is de man die mijn vader het nieuws bracht. Die tot zijn vreugde riep, u hebt een kind, een jongen. Het zal die man vergaan als de steden die de Heer meedogenloos verwoestte. Hij hoort kreten om hulp in de morgen. Krijgsgeschreeuw in het middaguur. Had hij mij maar niet in de schoot gedood, dan was mijn moeder mijn graf geworden. Dan was haar schoot voor altijd zwanger gebleven. Waarom moest ik de moederschoot verlaten? Ik heb alleen maar verdriet en pijn. Ik slijt mijn dagen in schande. We zingen lied 177, vers 1 tot en met 5.
We lezen nu Mattheüs 10, vers 16 tot 23. Bedenk wel, ik zend jullie als schapen onder de wolven. Wees dus scherpzinnig als een slang en argeloos als een duif. Pas op voor de mensen, want ze zullen je aan het gerecht uitleveren en je geeselen in hun synagogen. Jullie zullen omwille van mij worden voorgeleid aan gouverneurs en koningen en getuigenis moeten afleggen ten overstaan van hen en de heidenen. Wanneer ze je uitleveren, vraag je dan niet bezorgd af hoe je moet spreken of wat je moet zeggen. Want wat je moet zeggen zal je op dat moment worden ingegeven. Jullie zijn het immers niet zelf die dan spreken, het is de geest van jullie Vader die in jullie spreekt. De ene broer zal de andere uitleveren om hem te laten doden en vaders zullen hetzelfde doen met hun kinderen en de kinderen zullen zich tegen hun ouders keren en hen ter dood laten brengen. Jullie zullen door iedereen worden gehaat omwille van mijn naam. Maar wie stand houdt tot het einde, zal worden gered. Wanneer ze jullie vervolgen in de ene stad, vlucht dan naar de volgende. Ik verzeker jullie, voor je in elke stad van Israël bent geweest, is de mensenzoon gekomen. We zingen lied 361, vers 1, 2, 4, 6 en 7. Zullen we na de stilte, na de verkondiging met elkaar zingen, lied 362, 1, 2 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, wil ik dit wel? Een vraag die je kunt stellen als er een beroep op je gedaan wordt, of je vindt zelf dat je iets moet doen. Maar ondertussen zie je ook haken en ogen. Wil ik dit wel? Lijkt een vraag te zijn die niet aan Jezus' leerlingen gevraagd wordt als Jezus hen voorbereidt op een zending in de wereld. Hij waarschuwt hen dat hij hen zal zenden als schapen tussen de buren, wolven. Dat klinkt niet echt aanlokkelijk. Schapen en wolven, dat lijkt toch niet zo'n goede combinatie te zijn. In Leusden werd van de zomer een deel van het natuurgebied afgesloten omdat een kind gebeten was door een wolf. En we weten, de discussie, wolven, overheid, boeren, schapen.
Logisch toch? Wie wil door een wolf gebeten worden? Wie wil zijn schapen dood laten bijten door een wolf? Een overheid kan dan wijze beslissingen nemen. Maar natuurlijk blijft er wel de vraag, wat doen we met de wolven? Hoeveel ruimte geven we ze? Naar het nu lijkt, nemen ze gewoon een plek in en de boeren zoeken het maar uit. Wolven zullen er altijd zijn. Maar de leerlingen hoeven niet bang te zijn. Wat ze moeten zeggen, als ze ter verantwoording worden geroepen door de wolven over waar ze mee bezig zijn. Hen zullen woorden ingegeven worden. Wolven en mensen, je zou maar mee vergeleken worden. Net als bij Jeremia. Jeremia werd geroepen om profeet te zijn. Zijn eerste reactie was niet de vraag, wil ik dat wel? Maar hij kwam meteen met een excuus. Ik ben te jong. En dat zou je kunnen interpreteren als, ik wil eigenlijk helemaal niet. Maar Jeremia wordt toch profeet. En hij blijft profeet. Ook van Jeremia zou je kunnen zeggen dat als hij een schaap tussen de wolven gestuurd wordt. Een profeet is niet iemand die een toekomstvoorspelling doet, maar een profeet waarschuwt mensen over wat hen te wachten staat als ze niet gaan leven zoals God het bedoeld heeft. En die waarschuwingen zijn er al tijden. En de misstanden al zo'n 400 jaar. Het volk zal nooit aan kunnen voeren dat ze niet de tijd heeft gehad om anders te gaan leven. Genoeg gewaarschuwd, of in ieder geval veel gewaarschuwd. Het volk wil de woorden van Jeremia niet alleen niet serieus nemen, maar bespot hem daarom ook. En martelt hem en doet nog meer geintjes met hem. Vandaar dat hij in hoofdstuk 20 ten einde raad zelfs uitspreekt dat hij wenst dat hij nooit geboren was. De spot en smaad, wat de mensen met hem uithalen, dat is vreselijk. Zelfs zijn vrienden. En dat wil hij dus niet. Hij zegt in hoofdstuk 20 dat God hem verleid heeft. En het verleiden zouden zelfs nog krachtiger kunnen vertalen als verkracht zijn, tegen zijn wil in. En toch gaat Jeremia door. Maar laten we de aanleiding van de jammerklacht beginnen. Voordat we hoofdstuk 20 aankomen, zijn al een aantal hoofdstukken en avonturen gepasseerd. Vandaag wil ik beperken tot de hoofdstukken 19 en 20. Even vooraf, het Noordrijk Israël is al langer weggevoerd. Voor Juda dreigde het. Het heeft een geschiedenis van jaren. God gaat de plannen van Juda stuk slaan, als een kruik, als het volk zich niet anders op gaat stellen. Het beeld van de kruik die kapot geslagen wordt, iedereen kan het zien, worden allemaal scherven, niet meer te lijmen. Onherstelbaar. Maar daar zit het punt van hoop. De geschiedenis loopt af, maar God maakt een nieuw begin. Het oude verbond stopt. Er moet iets nieuws komen, want zo kan het niet verder gaan. Zo kan een nieuw begin gemaakt worden. Maar het duurt nog even, zo'n 70 jaar. Voor die tijd 2 generaties. Wat is er allemaal mis met Juda? Er vond grootschalige landonteigening plaats. Lange tijd konden de boeren en boerenfamilies zichzelf bedruipen met hun bedrijfje, waar ze van alles en nog wat verbouwden. Mislukte een deel van de oogst, dan was er vaak wel iets anders om op terug te vallen. Zo ook met de dieren. In goede tijden werden ze vet gemest. In slechte tijden konden de buren en hun familie die beesten opeten. Maar de overheid wilde meer belasting hebben. Om zoveel mogelijk opbrengst te verkrijgen, moesten de boeren omschakelen naar grootschalige productie van één soort. Dat is efficiënt.
Daar weten we alles van, toch? Het werd een systeem. De gedwongen overgang naar eenzijdige landbouw en bracht grote risico's met zich mee. In slechte jaren kon men nauwelijks overleven. Laat staan belasting betalen. Dit leidde tot belastingsschuld en uiteindelijk tot grondverlies van de boeren. Dat was niet alleen dramatisch omdat ze dan armoede vielen, maar ook vanwege de familiegrond die uit de familie raakte. En daar woog het heel zwaar. De machtige ronde koning werden grootgrondbezitters, boeren werden dagloners. Families verarmden, vaak uit het zicht van de rijken die in de steden woonden. Nou, niks nieuws onder de zon. De profeten wijzen op de keerzijde van de groei. Hun punt is niet dat groei verkeerd is, of dat rijken per definitie aan de verkeerde kant staan. Hun punt is dat bij de nieuwe ontwikkelingen Gods eis van recht en gerechtigheid niet wordt nageleefd. En Jeremia profeteert dat er al die plannen en dat systeem een eind zal komen. Uiteraard wordt dat niet goed bij de rijken. Maar er is meer aan de hand. De kinderoffers, Hinnom en Tofet, Schervenpoort. Wat waren dat voor plaatsen? We beginnen met Hinnomdal. Dat is het dal ten zuiden van Jeruzalem. Het heette eigenlijk het dal van de zoon van Hinnom. Het dal met de dode lichamen en as. Daar werd afval uit de stad verbrand. God noemt bij monden van Jeremia het dal moorddal. Judese koningen Agas en Manasse richtten er een altaar op voor de god Molech, waaraan kinderen werden geofferd door hen door het vuur te laten gaan. Daar kunnen wij toch niets mee? Zo barbaar zijn wij niet dat daar kinderen door het vuur laten gaan. Wij offeren geen kinderen. Nee, niet op die manier. Maar hoeveel kinderen worden ver weg, die wij niet zien, worden niet opgeofferd voor het welzijn van ons. Ze worden daar niet verbrand, maar ze komen niet aan bijvoorbeeld school toe, omdat ze moeten werken. Omdat de ouders niet genoeg geld krijgen voor het werk dat zij verrichten. Leven in elke tijd kent haar vragen. Wat is goed? Wat wil God? Mensen schijnen echt gedacht te hebben dat kinderoffers die in Tofet door hen werden gebracht een uiting van vroomheid was. Dat God dit wilde. Vandaar dat God ook aan Jeremia duidelijk maakt dat hij dit nooit gewild heeft. En dan hebben we nog de Schervenpoort. Dat is waarschijnlijk dezelfde poort die ook wel de Mestpoort genoemd wordt. De Mestpoort leidt naar het Hinnomdal, waar de mest en ander vuil werd gestort. Menselijke inbeelding van wat God wel zal willen, is al heel oud. Veelal ingegeven door wat in de omgeving, cultuur, gangbaar is. En wat men zelf goed dunkt en goed uitkomt. Er is niets nieuws onder de zon. Lastig. Want alles is al met elkaar verweven. De maatschappij. Hoe wij ingesteld zijn. Ga maar eens markeren zonder telefoon. Ja, waar wordt die telefoon gemaakt? Ik heb er ook een hoor. Hoe vervuilen wij de boel niet voor ons gemak? Toen was alles met elkaar verweven. Toen al. Altijd zo geweest. Ook toen het nog goed was. Want vanaf het begin was de aarde en de kosmos en de mens en God met elkaar verweven. Het was een harmonieus geheel.
Maar in de loop van de tijd hebben we het uit elkaar gehaald. En hebben de kosmos en de aarde aan ons ondergeschikt gemaakt. Wij mogen toch heersen. Wat er uiteindelijk toch neerkomt op economie en welvaart. Met uitbuiting van mensen en uitputting van de aarde, niet alleen als gevolg, maar ook misschien wel als uitgangspunt. Maar ten koste van wie of wat? We hebben nu ook onheilsprofeten in deze tijd. Wat vinden wij van ze? En we zullen met elkaar uit moeten zien te komen. Dat vraagt een radicale inzet, andere inzet van leven. En dat is lastig. Dat kun je ook niet alleen. Ook al helpen alle kleine beetjes. En daar heb je niet alleen bereidwilligheid van individuen voor nodig, maar ook stevige overheden wereldwijd. Die verder willen kijken dan welvaart in eigen land. Het gaat om welzijn voor alles en iedereen. Nou, daar moeten wij in het Westen heel wat inleveren. Maar het welzijn voor alles en iedereen na zouden streven, is het migratieprobleem grotendeels opgelost. Want waarom zouden mensen naar Europa komen als hun eigen land goed is? Als ze daar niet uitgebuit worden of op de vlucht moeten vanwege natuurrampen, uitdrogingen, noem maar op. Dan kunnen ze daar ook blijven. Maar dan moeten wij wel onze welvaartsstand een stukje inleveren. En dan kunnen wij met elkaar afvragen, willen wij dat eigenlijk wel? Ons reis- en consumptieverdrag veranderen. Willen wij dat wel? Ik ben er ook niet lopend gekomen hoor, moet ik eerlijk zeggen. Er kan zoveel op technisch en medisch gebied. We hebben overal recht op. Maar al dat materiaal moet wel ergens vandaan komen. En gemaakt worden. En de tijd dat ze meegaan, verbruiken ze. En ooit moet allemaal weer afgevoerd en verwerkt worden. Dan moedertje aarde dat wel aan. Lijkt van niet. Hoeveel hebben we nou eigenlijk werkelijk nodig om van te leven? En wat moeten wij echt willen? Totaal anders gaan doen en denken. Denken en doen lijkt niet haalbaar. Net als in de tijd van Jeremia. Als je erbij stilstaat. Ik was er man een keer over aan het filosoferen van de zomer. Ik ben gek op fruit. Nou, van de zomer heb je heel veel fruit. Overal vandaan. Ja, die kiwis. Ja, die zijn overgevlogen. Ja, die druiven. Ja. Nectarines. Noem maar op. Die hele kleine dingen. Dan zak je de moed in de schoenen. Dan moeten we wat inleveren. Lastig hoor. En we kunnen het dan afschuiven op de overheid. Maar is dat het enige? En zeker met deze overheid. Zouden we als individu of als groep echt niets kunnen doen? Soms zie je het toch gebeuren dat iets wat als een klein vlekje begint, zich als een olievlek uitbreidt. Weliswaar vaak onder groot protest, maar toch. Ongeacht hoe je over de Zwarte Piet discussie denkt, die nu wel aardig geluwd lijkt. Ze hebben wel wat bereikt. We kunnen niet de last van de hele wereld op ons nemen. Maar wel wat we dragen kunnen. Ja, wat kunnen we dragen? En daar komt ook het willen al heel gauw om de hoek kijken. En als ik dit zeg, dan besef ik drommels goed dat het makkelijker is om dit onder woorden te brengen dan uit te voeren. Ook voor mezelf. Maar we zullen toch wat moeten. Willen we niet compleet vastlopen. In Jeremia staat er het duidelijk een straf op de zonde genoemd.
Zonde van eeuwen opeenstapeling. In onze tijd hebben we het niet zo gemakkelijk over de straf op de zonde. Behalve misschien soms gekserend. En met straf op de zonde door God moet je ook oppassen. Want, plat gezegd, je moet voorkomen dat je God niet iets in de schoenen schuift waar hij niets mee te maken heeft en wil hebben. We zouden het in onze tijd, denk ik, eerder een gevolg van het kwaad willen noemen. Dat we Gods schepping naar de knoppen helpen, mensen uitbuiten, ook al zien we het hier vandaan niet direct, is toch niet Gods bedoeling. Nu niet en nooit niet. De profeten nemen het op voor de armen en verdrukten. De profeten hadden dit uitgangspunt. Het gaat om de relatie tussen God, de mens en de aarde. De samenhang die de profeten zien, is die tussen moreel gedrag en het tot bloei komen van het land. Of wel andersom, het verschrikkelijke gedrag van de mensen en de gevolgen daarvan. En toch bleef en blijft God betrokken. Dat zien we later in het boek Jeremia, als Jeremia een akker moet kopen. Akker is leven. Maar het gaat wel allemaal door de diepte heen. Die akker blijft nog heel lang in handen van een ander. God heeft nu eenmaal een verbond gesloten, omdat hij het volk lief heeft. Hij komt er iedere keer weer op terug. Na een tijd van straf. Gods verlatenheid. Dat God is het volk ook wel eens een keertje spuugzat. Dan komt er een nieuwe tijd waar recht en gerechtigheid zal zijn. Maar zoals we bij Jeremia zullen zien, daar kan een aantal jaren overheen gaan. Jeremia heeft over 70 jaar. Nou, dat is onoverzichtelijk. De boodschap van Jeremia was vaak tegen burgerlijke en geestelijke machten gesteld. Die hebben de grootste verantwoordelijkheid. Daarna komen de burgers. In hoofdstuk 19 en 20 blijkt priester Paschur zich aangesproken te voelen. Paschur, van wie Jeremia beweert dat die man leugens heeft geprofiteerd. Oh, het valt allemaal wel mee. En Paschur kan dat niet hebben. Hij laat Jeremia gevangen nemen, die macht heeft hij. Hij laat Jeremia stokslagen geven en een blok vastzetten. Pijnlijk en vernederend. Maar Jeremia laat zich niet uit het lood slaan. Hij gaat verder met zijn waarschuwingen en geeft Paschur een andere naam. Bijnaam, Magor Missabib. Wat zoveel wil betekenen als: ik maak jou voor jezelf en je vrienden tot een bron van paniek. De priester zal op zijn nieuwe naam schouderophalend gereageerd hebben. Jeremia had al zo vaak overal paniek geroepen. Dat het zijn spotnaam was geworden. Het volk stak voor het naderende gevaar liever haar kop in het zand. En vond Jeremia een irritante doemdenker. Maar het is wel uitgekomen. Wat Jeremia geprofiteerd heeft. Jeremia lijkt er niet meer tegen te kunnen. Eigenlijk is het niet meer de vraag: wil ik dit wel? Maar duidelijk, dit wil ik niet. Maar dan toch wisselt hij zijn klaagzang af met het loven van God. En dat hij toch niet anders kan. Iets groter dan hemzelf drijft hem voort. Tweestrijd, twijfel, onzekerheid, perioden van somberheid zijn op zichzelf geen tekenen van ongeloof. De tweestrijd van Jeremia, wie kent dat niet? God, dit kan u toch niet willen? En toch gebeurt het. God, ik ben u kwijt. En toch weet ik ergens wel dat u er bent. God, bekijk het maar. Maar ondertussen wel schoppen. Maar zolang je schopt, ben je duidelijk nog in gesprek met God. Anders schop je het de geledige. Je kunt blijkbaar boos zijn en hopen en vertrouwen tegelijk.
God laat niet los. En wij? Amen. Geloven en doen, dat is best lastig. En toch vraagt God het van ons. Geloven en twijfelen is ook lastig. Twijfelen is niet leuk. Want daar ben je mee bezig, God, waar bent u ergens? En toch door de eeuwen heen zijn mensen blijven geloven. En hebben ze gezongen. Soms misschien tegen de verdrukking in. Zingen maakt dat je wat steviger in je schoenen staat. Wat blijer wordt. Laten we dan met elkaar nu de geloofsbelijdenis zingen.
Laten we danken en bidden. Heer, dank u wel dat u trouw bent aan mensen. Ook al merken we het lang niet altijd. Kunt u zich inderdaad ook een tijd afkeren van ons mensen. Maar komt u terug. En mogen wij ook altijd terugkomen. Dankzij uw verbond met ons mensen. Dankzij het offer van Jezus Christus. Wij bidden u dat we niet te gemakkelijk over vergeving denken. Dat vergeving diep gaat. Omdat uw Zoon Jezus Christus diep gegaan is. Dat het ons niet alleen geloof vraagt, maar ook toewijding. Gericht zijn op u, op de aarde en onze omgeving. Wat u van ons vraagt, dat is ook de kant van het geloof. Wij bidden u voor hen die afgeknapt zijn in het geloof in u. Omdat het leven hen zoveel verdriet gebracht heeft, dat ze niet meer konden en kunnen geloven in een God die betrokken is. Het verdriet, de teleurstelling erover. Wilt u hen bijstaan en op de een of andere manier laten zien, ervaren, dat u er echt bent. Zoals u ooit aan Job hebt laten merken dat u er was. Dat ze mensen mogen tegenkomen die weten wat het is om zo teleurgesteld te zijn, maar toch zij blijven geloven. We bidden u voor hen die afgehaakt zijn door christenen, kerkmensen. Dat de herinnering waarom ze ooit wel geloofden bovenkomt. In eerste instantie los van mensen die kunnen gaan geloven. En zullen ontdekken dat ook echt wel oprechte gelovigen bestaan. We bidden u voor wie het geloof nog een vage herinnering is uit een ver verleden. Dat ze gaan ontdekken wat geloof vandaag de dag nog kan betekenen voor mensen. We bidden u voor mensen die knel zitten. Knel in hun eenzaamheid. Knel in hun relatie. Knel op het werk. Knel omdat er oorlog in hun land is en ze niet kunnen vluchten. Velen moeten vechten, terwijl ze het helemaal niet willen. Knel, dat hun land geteisterd wordt door een natuurramp en de hongerdood op de loer ligt. God, in stilte leggen wij u voor wat wij zouden willen zeggen en wat nog niet gezegd is. Zo bidden wij u samen het gebed dat u ons geleerd heeft. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Er zal nu gecollecteerd worden en zo daarna met elkaar ons slotlied zingen, lied 422, 1, 2 en 3.
ontvangt, voordat u van hierheen gaat, de zegen van de Heer, als teken dat Hij met u mee wil gaan. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en verbondenheid met de Heilige Geest, zij met u allen.